Goedemorgen vanuit Haarlem. Ik sta hier onder een grote dik. En die is best wel rumoerig, tenminste nou. Het is nu een kwartier voor 10. Vannacht overigens net zo vol lessen hoor je, dan is het wel vrij stil. Maar het is een prachtig mooi waar en het is 1 november of 12 november, ik weet het niet. In ieder geval iets van dat. Dus ja, geweldig. Mooi plakje. Ja, daar staat dus Knauwske. En hierachter zit Fort de Dik dus. Morgen. Dus uitproberen lijkt heel nieuw. Oh, super. En al ingeslapen vannacht. En? Gelijk weer, hè? Fantastisch. Ja, oké. Ja, super. Heb je het gezien vanmiddag? Nee. Nou, ik krijg even met Famke hierachter praten, maar die is dus DJ en voor het eerst met het apparaat op stap. En die was er een broek om in te sliepen. Nou, heel leuk toch? Die reist het heel Nederland terug. En dan in plaats van de hoes, dan was ze maar de dingen op paard. Nou ja, precies goed toch? Daar is het eigenlijk voor bedoeld. We slepen ontbijten en dan had natuurlijk de directie die had natuurlijk wel een plan van jou, dus we zullen fietsen. Het is in ieder geval mooi waar, dus de zonnepaneeltjes die kunnen we wat opladen. We eraan op uit. Eerst een ontbijten. Hey hoi, leuk dat je bent jongen. Hou je vast, want we gaan weer op paard. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. Nou, inmiddels al wel later. We slepen de fietsen van de auto hadden. Die staat hier eigenlijk onder de auto vast. Want je weet het natuurlijk nooit hier in dat Holland. Dus zullen we laat maken. Mensen wat een hond die aanbrandt. Wij staan onder de grote dik. En dan kies je rond het begin kies je ook nog stingen. En dat weer achteraf weer dat misschien wel beter was, want dat scheelt hier wel een paar decibel in geluid. Maar het is hier een plakje midden in de stad. We hebben juist daar dus uit eten west. En dan, nou we zijn in 10 minuten denk ik. We zijn in het midden van het centrum. Dus daar ben we uit eten west. Dus DJ die komt er weer om. Die zal voor het... Doeg! Nou, hoe dichter op de binnen komen, hoe meer lawaai dus. Ik weet ook net hoe het er nog gaat trouwens met wienlawaai in de camera. Ik kan de microfoon net op. Oh sorry, dit ben een plakken met stroom trouwens. Ja, nou dat ken ik. De regering zal ondertussen de route wel uitzet hebben, dus de mensen net zo ze mee onderkomen. Nou, dat is ook wel. Verdikke, daar rennen 2 hele grote herten. Ja, die zit natuurlijk nooit daar. Oh, ze rennen er bovenop me. Nou.
is wel heel jammer. Maar de politie rijdt er in de vierde. Die slaan wel eens denken waar die is. Maar wat een mooi natuurgebiedje in het. Ze staat verderop zitten te wachten. Zo denken wat er nog bij als je daar komt zo rond. Wat tas, wat die is? Ja. Helmke en boetenspiegel. Het goed is maar de zee hierachter lezen. Nou, het zal achter de dun bij. Het fietspaard houdt hier gewoon op. Geen zee. Dat is ook nog wel een eindje keuring. Dat doen we net, denk ik. Nee. Nou, dan. En wat is dat? IJmuiden? In ieder geval industrie. Ik ga terug omheen. Oh, die keert nou even. Maak het hier even een rondje. Ja. De zwaan zit er in de 40. En zo fietsen we bij dit soort dingen del. Nou, is er nou iemand die weet wat dit verbroekt wordt? Zet het even in de comments hieronder. Want wij hebben eigenlijk geen idee. Het is een soort ontluchting of zo. Ik ben aan het water rennen. Oh, daar is nog een voetpadje. Nou, dat kan alleen nog. Je laat vlierbreking op, dat is lekker. Dat is een mooie brei gaat zien. Zo een vlierbreik wat erop blijft. Heerlijk. Afstappen, nou dat doen we natuurlijk. Not.
Staan die vogeltjes mooi te droog in? Daar staan die vogeltjes mooi te droog in. Ja. Nou, het schijnt dat dit het vogelmeer hier is. En dat is geen wonder, want het zijn allemaal vogels. Hoi. Zo ga je foto's maatje daar. Crafts. En dit is onthutteren en ontbellen. Dat kennen alle ja. Nou, wij gaan door. Oh ja. Waveboards, of hoe heet dat? Ja, met zo'n paddel denk je. Oh, je kunt er beter een zeil op afvallen. Nou, dan mooi betrust. Oh, dit is gereserveerd. Oh ja. Ja. Nou, dan gaan we daar. Mooi plekje. Hè? Ja. Hallo. Hier zijn bij die laro's. Dit is een echt laro. Nou, de regering zit er helemaal in natuurlijk. Ach. Dus ik zet ze weer op me te wachten. Niet naar achter de kiezen. We kunnen weer door. Waters. Dan zei dat vrouwtje van mij krijgt dat dit Zandvoort hier achter ligt, het circuit. Dus ik zei, nee, dat zult er net. Maar het is wel zo. En ze zijn aan het rijden, ik.
we hier in ieder geval mooi met ons camper staan kunnen. Want die staan genoeg. Dus jammer. Gemiste kans. Zo daar. Ja, camperplekje aan het stroom. Vlak bij het circuit. Dan krijg ik samen mij rond. Maar terug. En de hele route kwijt natuurlijk. Door deze ellende hier. Het centrum. En met deze klanken komt er een einde aan deze vlog. We zitten weer op 20 minuten. Na je weekend dan bezoeken we het centrum, Jere. En rieden we terug naar de Zaanse Schans. Ben je er dan ook weer bij? Dat zou mooi wezen, want dan kun je bij mij mee. Op paard! We gaan op paard, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je erop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, Mijkes